Op elke batta staan de 12 sterkste leppers van Nederland. 3 categorieën: vrouwen, junioren en senioren. Elke een lept op zijn minst 4 keer. De top 5 mij dan nog een keer en alleen de top 3 krijgt een 6e sprong. Een formule die de toppers prikkelen maakt om verder te leppen. Je zit er toch met, ik spring nou tegen de beste van het land. En niet, ik spring bij de senioren, maar een junior is beter. Of ik spring hier en in Friesland springen ze tegelijkertijd net zo ver. Dan is het altijd een beetje half. Nu ben je gewoon de beste. En daar gaat deze competitie om. En ja, ik vind het wel gaaf. De nationale competitie is een onzet om de ontwikkeling van de toppers te stimuleren. Bart Helmholtz zocht daar al verder vooruit. Hij denkt dat de joerdijstige competities van beide boenen op termijn helemaal verloren worden moeten. Ik hoop dat we uiteindelijk maar in een competitie horen en dat we gewoon een soort eredivisie springen. Dat is een eerste divisie haast met de beide bonden bij elkaar. En dat is een eredivisie daar bovenover koppelend doorheen haast. Die gewoon hun eigen wedstrijden springen. En dat landelijk. En dan denk ik dat we de sport tenminste breder loeken kennen. In Burgum gaat Bart Helmholtz onder leiding met 19,52 meter. Na 5 sprongen is dat nog altijd de vierste afstand. En gewoonweg is dat dan ook altijd goed voor goud. Maar net in deze competitie. Want hier krijgt de top 3 nog een sprong. En kan het klassement dus op een kop gezet worden. En dat zal gebeuren, want Jacco de Groot in zijn 6e sprong komt tot 20 meter 01. Hij liet alle Friesen een poepje roeken. En wint in Friesland de eerste van de nationale competitie. Ja, nou hartstikke leuk vind ik dat. Ja, en in Burgum gaan zo Bart altijd goed springen. Dus ja, het is hartstikke leuk. En ik ben benieuwd hoe de rest van de competitie verloopt. Op de thuiskomst van Bart Helmholtz wint Jacco de Groot. Ja, dat is een knikmomentje. Maar laten we er maar op horen dat zijn laatste wint weer.